Hey, welkom bij een nieuwe aflevering van BIS TV. We gaan in zien wat de band toch een vaststelling begint. Het decor wordt kleermaken, de kostuums mooi aan en de band krijgt een microfoontje opgehollen. Kortom, er moet een heel soort gebeuren voor een vaststelling beginnen kan. Ik ben Guido en dit is BIS TV. Wat moest Aliette doen voordat de vaststelling begint? Nou, dan moest een kleren ontwaan en soms moest geen oefening, want dan is er in de vorige voorstelling wat fout ging. En natuurlijk de smink, maar dat is meestal op het laatst. En ja, al die speelkleren zetten voor de voorstellingen en het podium, want dat kan dan net, als de meeste kunnen er binnen. Ik maak mijn requisieten kleer zetten en ik maak mijn hier doen, want dan is dat wat makkelijker voor de make-up. En nou ja, ik maak me omklaaien en zo. Nou, wij met eerst de kleding en dan met ik nog op het podium mooie dingen zetten. Dan nog de smink en dan warming-up. Wat doet je in de zenuwen? Nou, ik heb eigenlijk net een soort zenuwen, dus dat is best wel raar. Maar dat heb ik eigenlijk alleen maar bij de generale repetitie. En dan ga ik gewoon iedereen knuffelen en zo, maar eigenlijk heb ik dat nou net. Nou, eigenlijk niks. Gewoon, ik heb zin in en ik heb net zo heel erg volle zenuwen. Ik heb gewoon volle plezier in. Wat doet om die stem warm te krijgen? Mijn maken, dan geven we altijd een beetje voor de voorstellingen warming-up doen en dan zongen we een beetje in en zo. BIS TV Jongelang. De ene bon is lek en de oren ek. Allebei de stembonen lek. In je stikken zul je vaker, maar twa dat is heel gek. Allebei de stembonen lek. BIS TV Jongelang. Sibren, du bent de techniekman van de BIS. Wat moest Aliette doen voordat de vaststelling beginnen kan? Voordat de vaststelling beginnen kan, moet ik al boxen deel zetten, alles droegmotie, de microfoons inprikken, microfoons deel zetten, alles netjes zien dat alles werkt. En dan komen we erbij. De band hebben tijdens de vaststelling een draadloos microfoontje opgehollen. Hoe werkt dat? Nou, dat is heel simpel. Ze hebben een microfoontje opgehollen. Dan gaat dan een kastje en dat wordt draadloos zonder een grote antenne van mij. En dan krijg ik alles weer in voor in binnen, zodat ik elk band individueel harder en zachter zetten kan. Of beter en slechter klinken laten kan. Gaat er wel eens wat fout? Ja, vaker nog. Vooral mijn ruimwetten zoals nou. Dan zit er wel echt squatstudding in of een microfoontje eruit vol. En het piept wel eens even wat. Maar ja, daar ben ik het. En als een zender uitvalt? Dan elke terug een maken, die is die. Dat er een zender vangen worden moet. Ik heb 12 zenders. En dan krijg je de klik een oor in. Stel als ze midden op het podium is, dan krijg je een handzender in hoorn. Om toch maar terug in te kennen. Je hebben dus zien dat er nog een heel soort gebeuren moet voor een vaststelling beginnen kan. De volgende keer gaan we zien achter de schermen tijdens de vaststelling. Tot volgende keer!